Goedenavond allemaal. In dit deel van de presentatie zal ik jullie wat meer uitleg geven over de algemene werking van de school. Dit is onze directeur, de heer Stefan Kronen. Onze adjunct-directeur is mevrouw Tatjana Ruten. En de verantwoordelijke voor het leerlingssecretariaat 5 en 6 TSO is mevrouw Lien de Batselier en voor Sensei Claire van de Poel. De stages in het zesde jaar TSO bestaan uit een 2 weken durende blokstage in de periode van maart tot april. En aanvullend zijn er voor de opleiding gezondheids- en welzijnswetenschappen ook nog de praktijklessen op verplaatsing. In het vijfde jaar is dit 1 dag per 2 weken. In het zesde jaar is dit 1 dag per week. De leerlingen uit 6FA gaan 1 dag per week op stage. En hebben daarbovenop dan ook nog de 2 weken blokstage. En voor Sensei zijn de leerlingen van 7 tandartsassistentie vanaf november 2 dagen per week op stage. De leerlingen van 7 leefgroepenwerking hebben 2 stageperiodes in de periode november-december en maart-juni. De leerlingen van 7 apotheekassistent hebben stage vanaf januari en dit op maandag en vrijdag plus een blokstage. Wanneer uw zoon of dochter afwezig is, vragen wij om dit te verwittigen voor 8:30 uur. U kan dit doen door te bellen naar een school of een mailtje te sturen. Zodra uw zoon of dochter opnieuw op school is, brengt u de wettiging binnen en u geeft deze af aan de leerling, aan de medewerker van het leerlingssecretariaat. Wanneer de afwezigheid meer dan 3 lesdagen is, wordt de wettiging afgegeven binnen de 8 lesdagen vanaf de eerste dag afwezigheid. Wanneer u een afwezigheid op voorhand weet, dan kan u deze best even vooraf melden. Wanneer een leerling niet in orde is met materiaal, is vanaf de 4e keer een sanctie mogelijk. Voor het te laat komen, is er een strafstudie vanaf de 4e keer te laat. Vanaf de 5e keer te laat, is er de dag erna voorzien dat de leerling een 30 minuten vroeger komt, voor het eerste lesuur waarop hij of zij start. Het is heel belangrijk dat wij als school een vlotte communicatie houden met onze ouders. Dit doen we enerzijds door onze website, waar u tal van informatie kan vinden, via sms-berichten, via Smart School, waar u de resultaten kan opvolgen, berichten kan sturen en ontvangen, en waarop u meldingen kan lezen op het leerlingvolgsysteem. We hebben hier op school ook een schoolkrant, de Patat genaamd. U kan deze vinden door te klikken op onze schoolwebsite naar de Patat. En uw eerste aanspreekpunt is ook steeds het klasteam van uw zoon of dochter. Na afloop van deze ouderinfoavond kan u met hen virtueel kennis maken en kan u ook de vragen stellen die u nog zou hebben. Hier op school maken we heel veel gebruik van Smart School. Dit is een digitaal leer- en communicatieplatform en we hebben hiervoor een protocol opgesteld. Voor onze leerlingen vragen wij dat zij 1 keer per dag op Smart School gaan, naar scoren kijken om hun resultaten op te volgen en hun berichten nalezen. We verwachten echter niet dat ze 24 uur op 24 beschikbaar zijn. Aan onze ouders vragen wij om Smart School wekelijkse basis te raadplegen. Vooral de berichten en het opvolgen van de resultaten via scoren zijn zeer belangrijk. Voor de leerlingen van de eerste graad vragen wij aan onze ouders om dit om de paar dagen te doen. Berichten die na schooltijd worden gestuurd voor de volgende dag beschouwen wij als niet geldig. Het is dus niet de bedoeling dat leerlingen nog stageopdrachten taken en andere krijgen toegestuurd via Smart School na het einde van de lesdag, voor hetgeen de dag erna zou volgen. We trachten onze berichten steeds te beantwoorden binnen de 48 uur op schooldagen. En opdrachten die tegen een volgende dag moeten gebeuren, worden steeds in de les gecommuniceerd. Het kan altijd voorvallen dat er toch technische problemen zijn, waardoor uw zoon of dochter bijvoorbeeld een taak niet op tijd kan indienen. Is dit zo, dan vragen wij van u een geschreven briefje en dit kan dan aan de desbetreffende leerkracht worden afgegeven.
Wanneer er toetsen of taken worden verbeterd, voeren wij die punten in SCORE, het digitale puntenboek. Leerkrachten publiceren die punten onmiddellijk nadat ze zijn ingevoerd. Ouders krijgen hiervan 24 uur erna een melding. U merkt het al, hier op BA Botaniek hebben we heel veel aandacht voor ICT. We hebben ook voor elke leerling een Google-account aangemaakt, gekoppeld aan de Smart School-account. En sinds dit jaar hebben wij ook een project waarbij het mogelijk is een Chromebook te huur kopen. Dus iets te aankopen en huren, waarbij er maandelijks een kleine bijdrage wordt betaald. En na afloop van een periode is de computer, de Chromebook, helemaal van de leerling. We hebben 4 rapportenperiodes. De dagelijks werkrapportperiodes zijn in oktober, december, maart en juni. En de rapportjes van oktober en maart zijn tussentijdse rapporten. Dit wil zeggen dat dit een tussenstand is en dat deze rapportperiode doorloopt tot en met december en juni. Er zijn ook 3 oudercontacten voorzien. Deze gaan door op 22 oktober, 17 december en 29 juni. Zoals ik al zei, vinden we het heel belangrijk dat onze ouders een nauw contact hebben met de school, maar we voorzien ook voldoende participatiemogelijkheden voor onze leerlingen. Zo hebben we onze leerlingraad, Paramini genoemd, hierbij ook een warme oproep voor leerlingen, en dan vooral voor nieuwe leerlingen, om zich hiervoor op te geven. En ook bij de ouders doen we een warme oproep om zich te engageren om in de ouderraad te komen zetelen. Op die manier kunnen zowel ouders als leerlingen hun stem laten horen over reilen en zeilen hier op school. Hier op school reiken we rapporten uit en we vinden niet alleen resultaten belangrijk, maar we hechten ook heel veel belang aan de attitudes. Attitudes worden in een SODA-rapport gegoten en er zijn 5 attitudes die we hier op school heel erg nastreven. Dat is stiptheid, teamgerichtheid, empathie, respect en kracht of motivatie. U zal ook merken dat bij elk rapport er ook een attituderapport bij zit, waarbij elk van deze attitudes gescoord wordt. Ofwel is er een A-score, dit wil zeggen dat het zeer goed was, ofwel is er een B-score en dat is een signaal dat er toch een probleem was met een bepaalde attitude. En dan wordt er ook u uitleg gegeven over wat het incident zou geweest zijn en hoe uw zoon of dochter dit in de toekomst kan verbeteren. Welkom op deze presentatie van de leerlingbegeleiding op Campus Botaniek. Even een woordje uitleg over wie wij zijn en uiteraard ook wat wij doen. In ons team werken 4 leerlingbegeleiders. Hier ziet u een foto van ons allemaal. Aan de linkerkant ziet u Diane Kokkelkoren. Zij werkt halftijds als leerlingbegeleidster in het secundair onderwijs en halftijds in HBO 5. Dit zal tot februari zijn, dan mag zij met pensioen. Daarnaast staat El Staats. Zij werkt halftijds als zorgcoördinator en halftijds als leerlingbegeleidster. Daarnaast ziet u Kelly Schippers. Zij is sinds dit schooljaar gestart als leerlingbegeleidster. Ze zal dit voorlopig 10% doen en 90% nog als leerkracht werken. En vanaf februari neemt zij 60% op als leerlingbegeleiding en de resterende tijd als leerkracht. En daarnaast ziet u Anke Batens. Zij werkt voltijds als leerlingbegeleidster. Nu, leerlingbegeleiding, wat houdt dat net in? Wij werken als studiebegeleider, socio-emotionele begeleider en wij werken met leerhindernissen. Wat verstaan we onder studiebegeleider? Wij helpen bij de studiekeuze en wanneer er problemen zijn met motivatie. Op socio-emotioneel vlak zijn wij eerst en vooral een luisterend oor. Daarnaast gaan wij doorverwijzen naar externe organisaties wanneer nodig. Bij spijbelgedrag gaan wij ook de nodige stappen zetten om dit op te volgen, als ook bij pestproblematieken. Centraal staat eigenlijk dat wij aandacht geven aan het welbevinden van de leerlingen.
Als we kijken naar leerstoornissen, dan zien we dat hier op Campus Botaniek heel veel onder basiszorg valt. Wanneer komt een leerlingbegeleider daaraan te pas? Dat is als er specifieke noden zijn. Nu, u hoort het, wij als leerlingbegeleiding werken hier op school niet alleen. U ziet hier op de print dat we samenwerken met onder andere secretariaat, CLB, de leerling zelf, klasgenoten, de lagere school voor de eerste graad, de leerkrachten. Op de klassenraden wordt er heel veel besproken. Maar dan ziet u linksonder ook staan dat ouders hier heel belangrijk zijn. Vandaar vragen wij ook wanneer er iets is of u hebt vragen, mail ons gerust. Dat kan op het Bea Botaniek mailadres, de voornaam, achternaam van de leerlingbegeleider. U kan een Smart School bericht sturen of u kan ons gewoon telefonisch bereiken. Dankjewel. Dag beste ouders. Dit jaar gaat onze school van start met een Chromebook-project. In dit korte filmpje zal u uitgelegd worden wat dit project net inhoudt en waarom we deze Chromebooks net gaan aanbieden aan onze leerlingen. We zijn dit project aangegaan omdat we aan al onze leerlingen een budgetvriendelijke oplossing willen aanbieden om ook thuis digitaal aan de slag te kunnen gaan. Net om deze reden zal het ook mogelijk zijn om dit toestel maandelijks af te betalen. Verder hebben we gekozen voor Chromebooks omdat we hier zeker zijn van een degelijke kwaliteit en omdat deze ook vaak een stuk kleiner zijn dan de meeste laptops. Wanneer u een Chromebook zou aanschaffen, kan u ook zeker zijn van een heel goede verzekering. Ten slotte heeft de Chromebook ook een zeer lange batterijduur. 8 à 10 uur werken zonder opnieuw te moeten opladen is zeker mogelijk. Verder willen we nog wel even vermelden dat een Chromebook aankopen niet verplicht is. We willen er als school gewoon voor zorgen dat alle leerlingen thuis digitaal aan de slag kunnen en op deze manier willen wij een budgetvriendelijke oplossing aanbieden. Het zal dus ook niet de bedoeling zijn dat leerlingen die een Chromebook aankopen, deze elke dag mee naar school toe nemen. Dit is het toestel dat wij aan onze leerlingen gaan aanbieden. Zoals u kan zien is het mogelijk om het toestel maandelijks af te betalen of het gewoon in één keer te kopen. Verder kan u nog kiezen tussen of 34 maanden garantie of 46 maanden garantie. Let wel op, dit zal er wel voor zorgen dat de prijs lichtjes verandert. Voor dit Chromebook-project zal onze school gaan samenwerken met het bedrijf The Rent Company. Het zal ook dit bedrijf zijn dat jullie de garantie zal bieden voor 34 of 46 maanden. Deze garantie heet het Easy for You abonnement. Dit houdt in dat je het toestel maandelijks kan aflossen of meteen kan aankopen. Dat zij een vervangende Chromebook zullen verzorgen indien er iets moet gerepareerd worden. Dat alle services en leveringen op school zullen doorgaan. Dat er ook een dekking zal zijn wanneer er schade is aan de Chromebook of wanneer deze gestolen wordt. En tenslotte zal je de Chromebook ook kunnen aankopen en maandelijks afbetalen zonder het voorleggen van bepaalde documenten. Vanaf volgende week zullen alle ouders een bericht krijgen met alle extra informatie in verband met de Chromebooks en het bestellen van deze toestellen. Wanneer u interesse heeft, zal u in de flyer bij dit bericht moeten klikken op de inlogcode. Daarna zal u gewoon volledig zelf uw Chromebook kunnen aankopen. Deze Chromebooks zullen daarna geleverd worden op school en zo verdeeld worden naar de leerlingen die er één besteld hebben. Vanaf volgende week zal iedereen dus een bericht krijgen via Smart School met extra informatie over zowel het toestel als het bestellen hiervan.